Oh, baby. Di ba mo? Eh, hindi ka ba ni mo? Baby mo! Minaano mo? Baby, asat! You! Di ka ba may paano at Bali, sa mga may kwadi? Kim lazim mo dun. Kagi, ikas krami jaw! Kla! Yagas krami na may bo. Kaya baby, saan ka ito? Kwam baby, no kwam. Ha, iksin niyo mo. Ha, thank you mo. Yung lahat sa may lahat. Bye-bye. Video Tommy yan. Shit, ik heb met zijn naam geen full details mee, bro. Full, ja. Weet je mee, bro? Ja. Mijn naam is zijn kop, ik ben in de sweet. Ik heb op Xbox, ik heb PC, ik heb alles. Strijd is noord, west is oost, Zuid is west. Zuid is west. En ik, baby, 1 keer meer jaren, ik was 1 keer. Baby, was hij? Stop, die staan er 1 keer. Stop, ik zeg, stop, stop. Ik blijf in Noordkaap, ik blijf in Westkaap, ik loop hier af, strijd naar huis toe. Strijd. En ik blijf aan die plekken waar het helemaal blijft. Alles. Zien zij? Alles. En allemaal met Tommy. Ja. Zien zij? Verstaan?